Maar doet er allemaal kijk iets op, dus. Had er nu nog iets grappig vertellen of zit het eigenlijk? We stapten, dat is zo'n beetje een leugen, want ik ben blij nu te zijn. Maar voor de rest, ja, jullie zijn oké, ga daar nu niet om. Hè. Maar ik kom eigenlijk met een kleine boodschap vandaag. Voor jullie, we zijn hier toch in het, onder het woord cultuur, het schijnt. En dat is, we moeten een keer ophouden met de ruzie te maken met andere provincies. Nu, ik weet niet of iedereen hier van Leuven is. Leuven valt gewoon mee, want Leuven is neutraal. Eigenlijk woont er niemand, behalve studenten. Dat is Leuven. Leuven is gewoon een leeg kot. En één keer per jaar zit een student en jullie staat daar leeg. Gewoon leeg. En gewoon fietsen, dat en fietsen, maat. Echt waar. Jullie en fietsen, hè. Ik ben een zwakke weggebruiker. Onthoud dat dan. Een rap kunt doodgaan. Leer dat. Eén autodeur open doen. Eén. En je zit eraan. Ik heb een velo. Ik mag alles. Maar... het grote eenrichtingsstraat, dat is wel leuk. Dus. Maar voor de rest is het leuk. Maar moet daar een keer op wat met die provincie gaat. Ik heb dat in mijn eerste show voor de mensen die hem illegaal gedownload hebben ook al verteld. We zijn het enige land waar als je een kilometer uit elkaar woont, kunnen we elkaar al niet uitstaan. Dat is eigenlijk West-Vlaanderen in boel met Antwerpen, Antwerpen in boel met West-Vlaanderen, iedereen met Limburg. En dat heeft daar niks mee te maken, maar dat vind ik gewoon jammer. Want dat is eigenlijk niet meer waar. Eigenlijk zijn we allemaal Vlamingen en dat bindt ons. Op een groter niveau dat we zijn wij allemaal hetzelfde. Antwerpenaren gaan dat altijd tegenspreken als ik dat zeg op poren. Maar als ze hetzelfde zeggen, gelijk West-Vlaming, dat is niet waar! Jawel, sorry, jawel. Oké, West-Vlaanderen heeft misschien meer plek om in de grief te leggen, maar daar stopt het. Voor de rest zijn wij allemaal hetzelfde. Je bent West-Vlaanderen met meer beton, dat is Antwerpen. Dus echt, we zijn allemaal, we kijken allemaal dagelijks naar man bij het hond. Toen het nog op tv was, we gingen allemaal van, allee, waar vinden die mensen toch altijd? Ja, naast uw deur. Dat zijn wij allemaal. Dat zijn uw vrienden en uw nichten en uw neven en uw onkels, dat zijn wij. Hey, we zijn ook allemaal een tikkeltje racistisch. Niet per se gemeen racistisch, met de arm omhoog of zo, maar gewoon een klein beetje. Zo in de aard van, hey, op café, zo wat lachen met elkaar, van, neerstinken. Niet overdreven, je meent dat ook niet, maar eigenlijk vind ik een beetje van wel. Zo, niet stinken, maar anders, rieken anders. Speciaal, eigenlijk wier ook, of lekker ze op een zolder gelegen hebben. Anders, ouder, lekker ze gewerkt hebben. Wat een kind, er zit hier in, ik voel het gewoon. Hè. Ik voel gewoon zo een koppel wit ogen en tanden vanuit de duisternis. Gewoon. Wacht dat hij backstage komt, dan map ik hem met een dorsvlegel. Maar niet dat hij een bij heeft of zo, maar dat wel dat werk komt. Maar het ding is, we zijn allemaal, dat bindt ons een beetje. En daarmee dat ik ook nooit meer wil zeggen van waar dat ik ben. Mensen eisen altijd. Sommigen van jullie zitten wel te denken van waar komt dat accent, van waar is dit misschien? Nu op zijn Wikipedia moeten kijken waar dat komt, ook moet het weten. En eigenlijk maakt dat niks uit. Ik kan wel zeggen waar ik al gewoond heb. Ik heb al in Nederland gewoond, ik heb al in Zelzaten gewoond, ik heb al in Eeklo gewoond, ik heb al in Maltegem gewoond. Ik heb al in Antwerpen gewoond en nu woon ik ergens anders. En ik kan nog niet zeggen waar, want de reactie is altijd heel schattig om te zien. Maar Antwerpen, dat was voor mij altijd heel speciaal. Toen ik ben van Zelzaten naar Antwerpen gegaan en het eerste wat de mensen altijd zeiden, pas door voor de Marokkaan, hè. Ja, maar pas door voor de Marokkaan, hè. Je moet ervoor oppassen, hè. Ik heb dat gezien op tv, ze steken neer voor die sigaret, je moet ervoor oppassen voor de Marokkaan. En het ding is, kijk, ik ben niet bang van Marokkanen, want ik weet wat een Marokkaan is. Dat maakt niet, dat zijn ook allemaal vriendelijke mensen. Nu, waar ze mij wel mochten voor waarschuwen, waren die Joden. Want dat had ik nog nooit in heel mijn leven gezien. Sorry, ze hebben alle respect voor die mensen, maar als jij nog nooit een Jood gezien hebt, dan kakte je broek vol, dat kan ik u waarschuwen. Ik was daar scheiterbenauwd van. Echt, dat zijn enge mensen, dat zijn van die lange skeletachtige wezens, en van die lange matrixjas aan, en van die hoge hoeden, met zo'n vogelnest en een plastic zak, en zo van die frulletjes aan hun haar, en zo van die krulschoenen. En al dat die doen is schuifelen, dat is allemaal die doen, hoor zo. Papa schuifelen, die slapen nooit, dat zijn like vampieren, die zijn altijd wakker. En altijd gewoon aan het schuifelen, altijd onder een lantaarnpaal. Die doen, dat zijn like motten, die komen gewoon op licht af en daar staan ze gewoon zo wat rond te tappelen. Dat zijn enge mensen, ik was bang, ik was oprecht bang van die mensen. Ik vind als je verhuist naar Antwerpen, moet je wel een keer een pamflet geven, dus van, hey, met een foto op duizend Jood, dat is wat dat heet, daar komen ze vandaan. Ik vind dat eng, dat is eng. En dat is het hem juist, daar komt racisme vandaan, hè, beste mensen. Als je iets niet kent, dan begin je dingen te verzinnen en dat wordt dan racistisch genoemd. Like, ik weet niks van Joden, ik weet dat ze ooit een keer allemaal gevangen zijn. En dat is het eigenlijk, maar ik snap dat, want dat zijn enge mensen, ik zou ook verschieten, hè. Iemand had gewoon hetzelfde gedacht als mij 40 jaar geleden. Godverdomme, wat is dat, zeg? Dat is toch maar allemaal samen, dat is verschietachtig, hè. En zijn ze even voor een beginnen loslaten om iedereen een beetje te wennen, maar te rap, ik verschiet mij dood, hele dag. Maar dat zijn enge mensen, hè. En ambetant, niet slecht of zo, maar ambetante mensen, nou, dat zijn. Dus daarom dat ze in Antwerpen altijd zeggen, je moet je lamp laten branden s'nachts en je deur op slot doen. Zo wat te trappelen.
Daar heb je ook niks aan dat er als een jood in je lief.